Elke winter verlang ik weer naar de grutto's. De lentebode bij uitstek. Alleen, de grutto's komen in februari nog niet naar mij toe. En dus besloot ik dit weekend maar zelf naar de grutto's te gaan. Ik bezocht het befaamde landje van Gijzel bij Ouderkerk aan de Amstel. Dat landje van Gijzel wordt elke winter onder water gezet. Een weiland onder water. En vanaf dat moment krioelt het er van de vogels. Waaronder groepen grutto's die daar in die weke bodem heerlijk naar voedsel kunnen zoeken. Het zijn overigens IJslandse grutto's die als eerste doortrekken in grote groepen. En ze stonden daar opnieuw. Een paar honderd grutto's. Tezamen met andere vogels die het prima naar hun zin hebben op zo'n drassig weiland. Zie hier deze slopeend in staan, dat mannetje slopeend. Hij poetst zijn veren met zijn grote lepelsnavel. En kijk eens naar dat lichte oog op die donkergroene kop. Maar er forageren ook smienten van die prachtige eenden. Krakeenden staan daar. Meerkoeten natuurlijk, die ook in grote getalen in Nederland overwinteren. En verder zag ik er nog veel meer soorten. Watersnippen werden er gezien. Wintertalingen. Er vloog nog een witte kwikstaart rond. Aan de rand van het landje van Gijzel staat een gebouwtje. In het weekend is het vaak open en dient het als vogelkijkhut. Ga er zeker een keer kijken. En maak eens een praatje met een van die vrijwilligers daar. En je komt een hoop te weten over de grutto's. En over al die andere vogels die daar samen drommen. Het landje van Gijzel bij Ouderkerk aan de Amstel. Om te onthouden.